Al 15 jaar hier er mij pensioenwijze kennen, maar daar denkt de 80-jarige Jan Hut nog lang net aan. Hij is nog 6 dagen in de week druk aan het werk op zijn vrachtwijn in het Groen Verzet. Ik ben alle dagen met paard. Hè? En de zaterdag is ook een keer wat is, dan doe ik het ook gewoon. En daar ga ik ook een keer moeite mee. En het kost me verder ook geen energie. Ik ben ook blij dat je de gezondheid ook nog hebt om het te doen. Hè? Het kan ook gebeuren dat je al lang dit net meer aan kan. Hè? Maar ik zeg denk ook altijd dat je dit als je bezig blijft, dan gaat het ook makkelijker. Hè? De vrachtwijnchauffeur is sinds zijn 16e al aan het werk. Oer een jaar werkt er precies 64 hier en dat dochter nog alle dagen met een heel soort willen. Nou, met paard werden en onder de mensen en sociaal contact hebben, zeg maar. En ja, bezig werden. Hè? De punten van de code 94 verlenging binnen alweer binnen. De zoenens is weer goed kaart terug een arts. Dus de rijbewijsverlenging van Hut kan maar weer worden. En in de rust is dat dan een optie? Nee, dat ken ik ook niet. Als ik 2 dagen thuis ben, dan is het hoofd te lid. Als ik zo blauw als nou, dan stop ik net dat ik zelf denk dat het net meer kan of dat een oor zei dat het net meer kan.